Ja, welkom allemaal bij het 50ste LVK, het gouden LVK in 2026. Wij dachten, wie leuk is het om nog eens te gaan rondleiden. Dus ik neem het met achter de schermen, voor de schermen. Ik stel je voor aan collega's, we laten alles zien. Dus kom maar gezellig met. Yes, nou dan moeten we hier eerst naar buiten. En dan komt ze eigenlijk, als je nu achter de kijkt, is het grote feestpaviljoen. Ja, daar staan we dus eigenlijk net achter en hier staan allemaal wagens. Ja, dit is wel echt backstage, want hier komt ze nooit. Nou, wat is hier te vinden? Hier is bijvoorbeeld de materiaalwagen te vinden. Maar, wat misschien nog veel interessanter is de regiekamer. Nou, wat is de regiekamer? Er wordt eigenlijk geschakeld. Dus alles wat jij straks live op tv ziet, alle beelden die verspringen, daar zit dadelijk een mevrouw en die zegt, oké, 1, 2, 3, camera 1. Er werd op camera 1 geklikt, camera 3, camera 3. En zo zie je continu andere beelden en dat maakt tv eigenlijk heel boeiend. Nou, dat is hier. Mottezichtig zijn, maar... Oh. Kijk, zo ziet dat dan uit. Dit is dus de regiekamer. Ja, nou dan mogen we de echte regisseur van het LVK een vraag stellen. Hoi Lida, mag ik je een vraag stellen? Ja, zeker. Wat gebeurt hier eigenlijk? Hier gebeurt, dit is het centrum. Hè. Hier komt alles samen en proberen voor het zo zoen mogelijk voor de kijkers op tv te brengen. Wie van de LVK is dit? Oh, volgens mij is het echt al heel veel. Je hebt er even snoet gezeten, maar ik denk dat ik er toch wel al 10, 12 gehad heb. Misschien de 11, hè? Het zou zomaar een jubileum 11 kunnen zien geweest. Ja. Het is het 50ste LVK en de 11e keer. Ja, dat zou toch geweldig zien. Hè? Dat maakt er gewoon van. Schoner ken je het. Nou, veeg ons snel door. Dan kunnen ze zich hier weer concentreren. Dankjewel. Nou, dit is dus allemaal van CamVan. Dan gaan we even door. Nou, dan lopen we nu eigenlijk een extra rondje, want hier zie je dan een grote wagen van L1 staan. En hier staan allemaal kabels, microfoonstandaarden. Maar, nog veel interessanter, als je de omdraait. We zijn natuurlijk op Megaland op het Pinkpopterrein in Landgraaf. Heb je nu geen zin in het LVK, maar wel zin om te skiën of te snowboarden, dan zie je daar snowboard liggen. En het terrein is natuurlijk hartstikke bekend van Pinkpop. Nou, dan gaan we nu weer door. Dit is dus een hele grote wagen van L1. En ik kan je vertellen, zonder deze wagen is er geen uitzending. Dan denk ze, wat een vrouw is dat? Wat een vrouw. Even kijken, als ik me niet vergis, moeten we dan hier omhoog. Ja, hier zie je dus allemaal kabels. De mensen die hier verstand van hebben, als je hier geen verstand van hebt, ga je dit nooit begrijpen. Maar we zijn heel blij met de mensen die er wel verstand van hebben natuurlijk. Nou, dan gaan we nu echt de tent in. Dit is dus voor het personeel de opening naar het LVK. Dan moeten we hier omhoog. Dan zie je hieronder nog een ruimte. Dat is bijvoorbeeld de persruimte. Dus de lokale omroepen, de Limburger, verschillende pers zitten hier. Want die willen natuurlijk allemaal als allereerste weten wie met LVK gewonnen heeft. Daar komen we vanavond achter. Ja, dit is eigenlijk de ruimte voor het podium. Hier gebeurt in principe niet zoveel, maar dadelijk aan de andere kant gebeurt wel heel veel. Dus laten we daar vooral even naartoe lopen. Ja, wat ze hier vinden is rommel. Ravage. Ja. Nou, dit is achter het podium. De Zuuswie, dit is opgevoed allemaal met stallages. Het is één groot hekwerk.
Oh, en dan komen we zomaar de presentatrice van het LVK tegen. Marjolein, gaat dat vandaag dan op karakter? Dat gaat zeker op karakter, joh. Gewoon lekker knallen. Ik heb er zin in. Te zien via de LVK. Hoogtepunt, 50ste LVK dit jaar. Ja, fantastisch. Superleuk om dit mee te maken hier op het Pinkpopterrein waar ik mijn jeugd ben opgegroeid. Om dan hier nu terug te zien, dat is natuurlijk te gek. Ja. Gouden LVK, kan je een sneak preview geven van die jurkje of rokje of brok? Ja, ik ben zelf heel blij met mijn jurk. Hij is lang, hij is goud, zwart, hij blinkt. Hij werd mooi, denk ik. En wil ze dat nu zien, dan moest ze natuurlijk om 8 uur naar L1 TV kijken. Heel veel succes nog. Dankjewel. Nou, dan gaan we weer door. En dan zijn we nu aan de linkerkant van het podium. Dan denkt ze, ik heb een stam ontdekt. Jawel. DJ Admin, zei hij zomaar. Ja, en dan wat is zijn rol dadelijk? Ik mocht de warming-up gaan doen van al die mensen. Dus ik mocht die in de stemming gaan brengen dat dadelijk op televisie om 8 uur dat het feilloos lukt. En heb ze een bepaald nummer waarvan ze denkt, als ik dit instart, dan komt het helemaal goed vandaag. Ja, ik doe natuurlijk heel veel met oud-winnaars van het LVK en zo. Dus meestal, dat zit bij ons in de familie. Dat is voor jong en oud, is dat een nummer. Nou, dat is een oud-winnaar, die wordt altijd erin gegaan. Dus nou ja, dan gaan we daar eens rond 7:15 gaan we deze inzetten. En dan eens kijken inderdaad wat er gaat gebeuren. Voor de mensen die dat nummer niet kennen. Dat zit bij ons in de familie. Ja, maar ik ben DJ, geen zanger, hè? Dus daar laat ik het bij je. Nou, dat is goed. Dan gaan we weer snel het podium op. DJ Admin regelt dan de voorparty. Maar je verloven natuurlijk ook een vastelovens afterparty. Maar dat is pas na de uitzending. En zo lopen we zo het grote podium op van het LVK. Dit is dus het uitzicht wat mensen dadelijk hebben, wat de artiesten dadelijk hebben. En deze zaal staat dan gevuld met 8000 man. Maar de zwaargewichten van de spas, die staan op de bühne vandaag. Kom, gaan we weer terug. Nou, hier is dus eigenlijk podiumtechniek. En even kijken. Oh, we zijn niet eens vergeten, hè? Want onze eigen productieleider Sanne van der Leur, die sting eerst hier. Die staat nu aan de andere kant. En ze kunnen natuurlijk niet van ons af zonder even een vraag te beantwoorden. Dus we gaan weer terug over het podium. Kijk, een en al spas. Ja. Hoi. En dan denkt ze, dit is onze vastelovensvirtuoos, maar dat klopt niet helemaal. Dit is namelijk onze productievirtuoos. Sanne, hoi. Hoogtepunt van de afgelopen 24 uur? Deze aankondiging. Oh, top. Mooi. Ja, dank je. Ja, nee, super. Het loopt voorspoedig, dus ik ben er klaar voor. Helemaal klaar voor 8 uur dus? Ja. Jij? Ja, ik ben er helemaal klaar voor. Maar ja, ik ben dadelijk klaar, hè? En heb je nog lekker gegeten vandaag? Ja, sushi hadden we bij de lunch. Heerlijk. Ja, helemaal top. En straks nog een lekker dinertje en dan zijn we klaar voor de uitzending. Ja. Mooi, dan gaan we nu echt terug. Ja, hier heeft ze natuurlijk ook nog de andere presentator. Hoi. Ha, Ruud. Hoi. Alles op 11 vanavond? Alles op 11. Nou, ja. Standje 11? Ja, standje 11 wel. Het volume op 11. En dat zie ik er op die uurtje heen. Dat gaat allemaal op 11. Maar alles op 11. Dat zou het zien om dat nu te roepen, hè? Net? Ja, geen idee. Ja, nou ja, het is wel een leuk getal, vind je net? Absoluut, Ja, echt een vastelovensgetal. Ja. Klaar ervoor? Ik denk dat wel. We gaan het gewoon doen. Het is live, dus we kennen hem niet terug, toch? Dat is een feit. Hoogtepunt van vandaag. Ik denk toch wel als uiteindelijk de bokaal de login gaat bij weer dan nog. Alles op 11 of een Angerleetje. En dan kan ze gewoon vieren met z'n allen. Dat is toch superleuk? Ja. Absoluut. Ja. Dan hebben we de vastelovens afterparty, hè? Die had voor ook nog. En het zal, ik kom hier uit Landgraaf, hè, weet ze dat? En dat werd hij altijd laat. Dus die afterparty geen deurgpis. Ik denk dat het leuk is al. Ja. Mooi, nou, dankjewel. Succes nog. Dankjewel. Nou. Ja, je ziet de cameramannen. Iedereen is aan het repeteren voor die grote live show straks. Nou, dan gaan we nu echt de zaal in, want daar werd natuurlijk ook nog super hel gewerkt. Ja, hier had ik natuurlijk al verteld, hier is podiumtechniek. Wat ik nog niet verteld heb, maar dat zie je ook liggen. Hier liggen alle microfoons van vanavond. En
Want soms zit het mee. En dan heeft iedere artiest zijn eigen microfoon. Nou, ik luister naar mijn lief. En mijn lief zit bummelt hij de trap af. En waar komen we dan? Dan komen we hier in de vuurruimte voor het podium. Mensen kennen je eigenlijk, artiesten kennen je met gouden attributen op de foto. En dan maken we leuke beelden voordat ze het optreden van hun leven gaan hebben. Ja, weet ze. U zou denken, geboren voor de vastelavond, maar ik ben geboren om te leven. Oké. Genoeg flauwekul. Deze vastelavond werd sowieso lid. Kom maar met. Ja, dit is het echte Beyoncé-effect natuurlijk. Nou, dan lopen we hier om de hekken heen. En dan is ze zomaar in de zaal. Ja, dit staat er straks helemaal vol. Als je het nu hoort. Dit is natuurlijk het echte LVK-deuntje. We gaan dus naar de bar. Ja, Wim zei hier vanavond natuurlijk nauw in haar tegenvel. Jong, oud. Terwijl mensen natuurlijk de LVK al van jongs af aan metgeven. Vanaf de 20 weken echt goed. Zou natuurlijk een top timing zijn. Hoi. Ja, als ik ergens getapt moet worden, is het natuurlijk achter de bar. Hoeveel bier denk je dat je vandaag gaat verkopen? Geen idee, al huid me kapot. Zou echt geen gok op durven te nemen. Ze hebben genoeg tanksboeten liggen, dus ik echt geen idee. Verwachten 7000 man, de tennis wordt verkocht, dus hoeveel man? Ja, laat ze van die 7000 man, 3000 man een pils gaan drinken, 10 stuks, tel hoe 10 winst. Dus ik ben heel slecht in rekenen. Dus. Vind je er wel klaar voor? Ja, ik weet niet wat ik kan verwachten en wat ik mag verwachten. Dus ik stond er helemaal open in, dus ga met die banaan. Eerste LVK voor u? Ja. Ja? Letterlijk, de eerste. Nog nooit ook in de zaal gestaan? Nee. En dan meteen het jubileum. Ja, dat is daarvoor is al een geweldig succes dat we die in Landgraaf hebben gekregen. Want er zijn meerdere verenigingen die op dit moment een jubileum vieren. Zo die Geten, die hebben 88 jaar. De gemeente zelf bestaat 40 jaar. We zelf met de vereniging bestaan 44 jaar. Dus het is geweldig iets om dan en het LVK dan nog 50 jaar. Dus het is één avond van jubileums. Dus Een en al feest vandaag. ja, laten we het doen. Dankjewel. Succes vandaag. Dank je. Nou, dan Susie hier, daar eigenlijk natuurlijk bij de LVK halve finales ook al uitgelegd. De crane, dat maakt mooie bewegende beelden. Hier is Joy Breitenstein. Stop Ja, hier is vanavond open toegang, maar hier is absoluut geen stoplicht van de vastelavond. Dit is vanavond op de buurt. Hier is een Karen en Maarten. Welkom ze heren, dit is Karen. Ze zetten alles op 11. In de volume of in de... Ja, en dan komen we hier eigenlijk bij een apart eiland uit. Dat is dus de cameramensen. Hier gebeurt licht en geluid. Maar hier staan bijvoorbeeld ook de mannen die visuals maken achter op de schermen. Dat is misschien niet dat je van nadenkt, maar alle visuals werden natuurlijk ook gemaakt. Bijvoorbeeld het stoplicht van de vastelavond zingt Joy rood, geel, groen. En dan zitten die mannen echt te klikken. Rood, geel en groen. Nou, dan hebben ze hier ook weer een bar. En aan de andere kant is natuurlijk ook een bar. En huurde de jeugdje of huurde de meisje. Boven hebben we 20 weken echt hier hoe het arend snel houdt. Hier is de Blackbelt. Welkom hier. Ja, dan ligt het op het puntje van mijn tong om dit te zeggen. Maar natuurlijk, de kassa. Eigenlijk een plek wat de meeste mensen het liefst vermijden. Maar wil ze gaan te drinken, dan moesten dat toch echt langs. Hierboven is dus een hele mooie stallage. Dan denkt ze Wim Seiter. Dat is al vanavond de VIP's. Dus die hebben een prachtig uitzicht over alle mensen. En dan komen ze ook vandaan. Dus je hoort weer van de pas. En dan is ze hier natuurlijk
L1 heel groot staan. Dat zijn onze collega's van marketing. Ja, dan gaan we eens kijken. Dat is natuurlijk een super aantrekkelijke rad. Als we daar eens aan het rijden wat we dan gaan winnen. Oh ja, dan lopen ze al weg. Hallo. Wat is de leukste prijs dat je weggeeft? De Samafoon. De Samafoon. De Samafoon, ja. Is zij nog altijd het meest gewild? Ja, samen met het pinneke. Ik ga eens rijden. Mag ik rijden? Zeker. Ja. Ja, nu is het spannend. Nu is het spannend. Wil het de pin of de Samafoon? Het wil een L11 pin. Nou, wie ziet de pin uit? Het drifting nogal langs de ruimte neer de dijk. Ja, die 7000 man die willen natuurlijk vanavond allemaal deze pin. Oké, dankjewel. Nou, hier komen de mensen binnen. Dit is de ingang. De deuren zouden om 6 uur open gaan. Dus dat is nog 5 minuten. En dan... Ja, mocht je zich afvragen bij welk bedrijf ze bus. Duidelijker ken het volgens mij niet. Nou, nu denk je, we missen natuurlijk iets. Want wat missen we? Hoogstaande artiesten. Dat ga ik nu laten zien. Nu weet ik alleen niet hoe ik naartoe moet. Ah, doe juist de eerste vastelavondsvierder. Ja, hier staan de lui natuurlijk al in de rie om naar binnen te gaan. Logisch. Want iedereen wil bij zo'n evenement als vandaag natuurlijk hartstikke veel aanstaan. Oh. Nou, ik gun het van productie dat we andersom moeten lopen. Dus zo kunnen we niet naar de artiesten toe. Nou ja, wie laat kind ze dat feestje dan vieren? Hoi, heb je er zin in? Jazeker. Helemaal geschminkt? Ja, zeker ook. Is het een vast lookje of dat je ieder jaar gaat anders? Nee, ik doe het elk jaar waar ik dood maar gaat. Ja, ik doe het maar gaat. En heb je een favoriet vanavond kunsten van Emes? Ja, ik vind Goede Morgen doet wel heel leuk. Maar ik denk dat Proefmar het gaat doen. Ja. Op karakter? Ja, zeker. We gaan een bed maken. Nou, ik ga nog eens even laten zien hoe Proefmar dan staat. Die staan namelijk niet in de tent, maar die staan buiten de tent. Dan gaan we naar buiten. En dan zie je hier een rood gebouw. Dat zie je nu natuurlijk niet zo goed, omdat het donker is. Maar daar moeten we naar binnen, want de artiesten staan dus niet in de zaal. Dat heb ik natuurlijk al een paar keer gezegd. Vroeger was het altijd zo, vanaf 2018 volgens mij stonden ze wel in de zaal, maar dit jaar stonden ze dus weer buiten. Dus ze hebben echt een eigen feestje dadelijk binnen. Dan lopen we natuurlijk, toen zou je kunnen denken, we lopen hier over het gras. Dat gaan we niet doen. Want we gaan echt de route laten zien wie de winnaar straks naar buiten komt. Verder werd hij natuurlijk gerepeteerd. Eigenlijk tot vlak voor 8 uur. Zodat alles op rolletjes loopt vanavond. Ja, u had het misschien al verwacht, maar hier is natuurlijk de rode loper. Dat is natuurlijk niet niks. Zo staan we zomaar op de rode loper van het LVK, hoe dadelijk alleen maar de winnaar op mag. Dus eigenlijk moeten we hier zo heel voorzichtig lopen om het niet vies te maken. Zo, dus we springen er snel vanaf. Zo. Trap op. Dus is het feestpaviljoen nog een keer. Dat is dus wat de artiesten vanuit hier zien.
Ah ja, en het is al de hele dag Russisch roulette wie we binnenkomen. Want het ene moment is deze deur open, het andere moment is die andere deur open. Oh. Nu is dus hopelijk die andere deur open. Ja, die zussen natuurlijk wel al een beetje. De artiesten werden natuurlijk super goed verzorgd. Ja, kijk. Top. Dit is dus het artiestencafé. Ja, dus je ziet allemaal nummers. Iedere artiest heeft natuurlijk zijn eigen optreednummer. En zo heeft iedereen een eigen tafel. Zo, hier kunnen ze de live beelden met kijken. Dus dan krijgen ze toch wel een beetje met van wat op het podium gebeurt. Maar de sfeer zullen ze echt zelf moeten maken. Ze hebben wel een eigen bar. Daar kunnen nog het gesprekjes opgenomen worden. Dus je hebt natuurlijk een cameraploeg met een mooie setting om het een en ander nog te filmen. Maar ik denk dat dit wel de tour wordt. Veel gewoon nog helemaal truc, want we maken natuurlijk wel de cirkel rond. Dus dan gaan we weer naar boet. En nu weet ik natuurlijk welke deur ik moet hebben. Dat is altijd fijn. En dan besparen we nu deze keer de rode loper. Want daar sta ik echt voor de winnaar van het LVK. Dan lopen we de trappen af en dan kunnen we zo weer achterom. Ja, dit zijn natuurlijk bijzondere plekken. Hier komen de artiesten en je kunt backstage mensen, dus collega's van L1 of van techniek of van audio. Maar verder kun je echt nemen. Dus ik hoop dat je genoten hebt van deze backstage tour. Ik vond het in ieder geval heel erg leuk en zelfs ik heb er nog wat van geleerd, dus dat is altijd mooi. Lopen we langs de banners van het LVK en dan lopen we zo terug. Het kamertje in en in deze ruimte zit dan ook weer een collega van L1. Hey, nou, dan hebben we onze productievirtuoos toch. Moet die gekke worden. Nou ja, het is ongekend. Succes! Dan lopen we hier naar binnen. En dan denken ze, die chique thumbnails of die foto's wat meteen online komen. Of het winnende clipje wat meteen online komt. Dat wordt allemaal hier gedaan. Nou ja, en dan helemaal in de behind the scenes. Hier zie je eigenlijk onze eigen livestream. Nou ja, beter ken je het. We zijn eigenlijk onze eigen regie vandaag. Dus werd de camera weer mooi op het statief gezet. En dan zing ik de cirkel rond. Veel gaan ons klaarmaken voor Agour. De artiesten komen zo meteen. Het publiek komt zo meteen. En dan kan de uitzending beginnen. Dus we hebben er heel erg veel zin in. En we hopen dat Geer om Agour naar L1 TV, L1 Radio of de online kanalen kijkt. Fijne avond. Doei!